niet, maatje. Hallo lieve mensen, welkom bij Ster TV, alweer een nieuwe aflevering. Mensen, kijk even, dit waren weer fantastische opnames, dus kijk weer naar Ster TV. Ster TV. Nou ja, als het net kan, dan kan het net. Dus nee. Nee, nou, waar is hij nou? Ja, doe ik. Ja. Hoi. Wat nou? Nou ja, dat doen we dus net. Nee? Ah, dan maak je het er zelf in. Ja, ken ik. Dan maak je er zelf in. Nou, en als zo'n tas zo'n auto hast, dan moest ik naar de beroerd wijzen om de politie even een handje te helpen. Ze had al 3 keer aan in deze tiering. Ja, goeiedag mensen. Heb je recentelijk nog verdachte dingen zien hier in de buurt? Er is een... Oké, nou als je wat jaren dan even weten letten, want er is een seriemoordenaar actief, dus ik ben er ook op ziek. Hij meent blijf veilig en nog wat gedaan, hè? Nou, en waarom naar de film? Vol gas naar Johannes Riepma, want hier in het gevaar. Alleen nog eenmaal wordt een beetje warrig. Dus ja, dan zet er maar in je ding op. Hey jongen, wat doe je nou? Kom in jullie. Kom, in jullie. Ja, is zo niet? Ja, vrij hartstikke. Ster TV.